PewDiePie, weet je zeker dat deze vriendin van Rainbow Dash echt zo gemeen is? Ja, ze prikte mijn ballonnen door en ze zei dat ik weg moest wezen. Ik heb nooit zo'n gemene griffioen gezien. Eigenlijk heb ik nog nooit een griffioen gezien, maar zelfs al had ik dat, dan was ze nooit zo gemeen en nos geweest als Kilda. Weet je wat ik denk, Pinkie Pie? Nou, volgens mij ben jij jaloers. Jaloers? Groen van jaloezie, maar in jouw geval roze van jaloezie. Ja, jaloers. Luister, Pinkie, ik wil je niet kwetsen, maar het feit dat Rainbow Dash een andere vriendin heeft, maakt Kilda nog niet gemeen. Misschien moet jij gewoon je houding verbeteren. Mijn houding verbeteren? Maar ik... het is Kilda die... meen je dit nou? Misschien heeft Twilight gelijk. Misschien is Kilda toch geen grote gemene norse gemeenerik. Misschien ben ik gewoon een grote jaloerse bevooroordeelde jaloerserik. Oh. Ah, dat was fijn. Ik moet nog even wat weerdingetjes gaan regelen. Duurt niet lang. Ga de stad maar in. Dan kom ik later. Geen probleem, lijkt me. Dan ga ik even wat bikken. Tot later. Ratelslang, ren voor je leven. Iedereen, ren voor je leven. Dit spul is niet vers, dude. Oh, arme Granny Smith. Ze wist niet dat het een grap was, wat gemeen. Nee, nee, ik mag haar niet veroordelen. Het was best een goede grap, denk ik. Oh, ik had dus toch gelijk. Ze is niet alleen een gemene gemeenerik, ze is ook een dief. Nee. Misschien geeft ze terug. Het is natuurlijk een grap. Oké, kleintjes. Deze kant op, deze kant op. Mama Eend, de weg is veilig. Hé! Hey. Oh, sorry, pardon. Ik loop hier. Oh, het spijt me. Ik probeerde alleen maar... Oh, het spijt me, het spijt me. Kijk gewoon uit waar je loopt, domkop. Maar ik... Alsjeblieft, ik word niet goed van al die stoffige suffe ponies. Ik ben weg hier. Ze is gemeen en een dief en een pestkop. De gemeenste gemene gemenerik die er is. Ik kan het wel aan, maar niemand behandelt Fluttershy op die manier. Niemand. Dit vraagt om extreme maatregelen. Pinkie Pie style. Is die Kilda waarover ze het hebben? Volgens mij is het een oude vriendin van Rainbow Dash in Griffioen. Heel vreemd. Jij hebt Kilda ontmoet, toch? Hoe is ze? Oh, tja, dat vertel ik je een andere keer. Welkom! Welkom! Pinkie Pie, over dit feestje voor Kilda, denk je echt dat dit een goed idee is? Ik bedoel... Maak jij je maar geen zorgen over mij en die oude Kilda. Je tante Pinkie Pie heeft alles onder controle. Ik wil alleen maar helpen. Kilda! Wat een eer dat ik een van mijn beroemde feesten voor je mag geven. En ik hoop echt werkelijk oprecht dat je je welkom voelt bij ons ponyvolk. Oh, Pinkie Pie, de oude hoefschutbuzzer. Wat een killer. Ja, goeie Pinkie Pie. Kom mee, Gil. Dan stel ik je voor aan mijn andere vrienden. Ik kom eraan, Dash. Ik weet waar dit naartoe gaat. Mooi! Ik weet wat je van plan bent. Nou, ik hoop het. Dit was niet bedoeld als verrassingsfeestje. Ik bedoel, Pinkie, ik hou je in de gaten. En ik hou jou in de gaten. Jongens, ik wil jullie voorstellen aan Kilda, een goede vriendin van Rainbow Dash. Laten we haar eren en verwelkomen in Ponyville. Kilda! Vanille citroenbonbons, daar zeg ik geen nee tegen. Heet, Gil, de punch! Kijk nou toch! Peper in de vanille citroenbonbons en drinken uit een kapot glas! Ha, geweldig, geweldig! Ja, echt hilarisch. Hey Gil, kijk, cadeaus!
was. Springende slingers. Die grap is vorige maand nog met mij uitgehaald. Ik kan wel raden wie dat was. Oh ja?